We zijn hier bij de TU Delft en dit is de opleiding Maritieme Techniek. En de eerstejaars die hebben een ontwerpvak gehad met tegenstrijdige eisen. Wij moesten een boot ontwerpen die twee taken moest vervullen. Hij moest een zware last aankunnen. Maar hij moest ook zo efficiënt mogelijk door het water varen in de varende conditie. Omdat deze twee ontwerpeisen tegenstrijdig zijn, moesten we een optimum bepalen. En dat is wat we nu testen. Het is best wel lastig, ja, want je wil juist voor bijvoorbeeld weerstand wil je een zo smal mogelijk schip, zodat je mooi slank, maar ja, zo smal mogelijk schip is ook minder stabiliteit. En voor zeg maar, last heb je juist extra veel stabiliteit nodig. Iedereen heeft daar andere keuzes in gemaakt en dat maakt het wel heel interessant. Het hele jaar ben je bezig geweest met vakken voor maritieme techniek specifiek. Dat is het leuke in deze studie. En dat voer je nu allemaal samen tot één groot projectvak waarbij je dus echt een boot gaat ontwerpen. Wat dus al heel veel inzicht geeft in wat je eigenlijk hebt geleerd. Vooral plannen is heel erg hier aan bod komen, want we zijn in diep gegooid. Dus dat is heel erg kijken wat moeten we doen, wat moet er gebeuren, wat zijn de deadlines. En is heel erg plannen en kijken van hoe en wanneer moet wat af, wie gaat waar aan werken. Nou, de computers die zeggen natuurlijk wel het eindresultaat wat het echt gaat worden. Maar ik denk dat het wel van toegevoegde waarde heeft. Want het is wel echt veel leuker om het ook zo te zien. En het echt een beetje voor te zien wat er nou gebeurt en hoe dat getest wordt. We zijn natuurlijk altijd bezig met manieren om onze schepen eigenlijk klaar te stomen voor de toekomst. We willen met z'n allen minder gaan uitstoten. En we kunnen natuurlijk gaan kijken naar nieuwe voortzieningsmethoden, nieuwe brandstoffen. Maar er is natuurlijk ook altijd op het vlak van de romp veel te winnen. Dus op het moment dat we onze weerstand tegenover onze last zo maximaal mogelijk optimaliseren, gebruiken we natuurlijk het minste brandstof, wat leidt tot de minste uitstoot. En in die zin is dat ook een van de eerste stappen op weg naar een duurzamer schip.